Bij Wilders zitten er 2 dingen achter. Hij heeft gewoon een agenda van haat in de richting van de islam en Nederlandse moslims. Wilders die een paar dagen geleden zei van, nou ja, weet je, Palestijnen die moeten maar in Jordanië gaan wonen, want Palestina bestaat niet. We hebben gewoon te maken met een extremistische persoon, laat ik het netjes houden. In het begin had hij het over de islamisering en daarna ging hij het koppelen aan rampen. Toen werd het tsunami van de islamisering. Hij heeft op een gegeven moment ook zelfs de islam vergeleken met een gezwel. Wat het meest verschrikkelijke is dat je dus nu, ook al ging die steeds verder, politici hebt die zeggen we gaan daarmee samenwerken. Ja. Neem een Dylan Jeschobus, die gewoon bij de afgelopen verkiezingen is begonnen door te zeggen met de PVV kunnen wij best samenwerken. Ik vind het echt ongelooflijk hoe politici in het Nederlandse parlement gewoon de rechten van minderheden in dit land bij het grof vuil hebben gegooid voor hun machtspositie. Echt schrikbarend.